De drokste brege is die bij Wijns. Die wordt betjennen uit het sloeswachtersgebouw in Starenwij. Dat gebouw is volslijn nij, nog maar een jaar oud. De investering in de nieuwe sloes en het wachtersgebouw is het wurg. 2 jaar heb ik in de oude situatie gewerkt. Daar waren dan wachttijden van 2 tot soms 3 uur zelfs, in het hele extreme. En oude hier, dat ging gekke dingen binnen volle minder wachttijden. Uit tellings van de provincie doet blikken dat er een 3000 boten minder door de bregen kwam binnen. Verleden jaar wien dat er in de simmer goed 116.500. Dit jaar haast 114.000. De economische crisis zou de verklaring wezen voor de wat mindere cijfers. Ja, kijk, een crisis die heb je niet in de hand, het weer heb je niet in de hand. Dus dat zijn de dingen waar je weinig invloed op hebt, tot niks. En hiermee kun je in ieder geval, met investering kun je wel proberen het toerisme goed te bedienen. En deze aantallen toch op peil te houden. Toch is er geen man aan boord, nevens provinciale wetten steert. Het zou net om een trend gaan. Ik denk verwaarloosbaar, omdat het ongeveer om 3% gaat. Ik denk dat je daarin toch ook het weer kunt meenemen. Wat we verder zien is dat er wat meer bootverhuur is. En dat zijn vaak wat kleinere schepen, kleinere bootjes. Daarvoor hoeven sluizen en bruggen gewoon minder vaak open.